Stijl is een fabrikant van CNC draai- en freesbanken, die allemaal zijn voorzien van een unieke stijlbesturing. Onze machines worden vooral toegepast voor de productie van enkelstuks en kleine series. We gebruiken de onderlaag van Fanuc, dat betekent de druis en motoren en de NC, maar de bovenlaag is uniek. Dit is echt een stijlbesturing, die ligt er bovenop en daardoor kunnen onze klanten heel makkelijk werken met onze besturing. De uitdaging was, wij hebben een eigen besturing en wij wilden niet onze eigen identiteit verliezen. En die konden we behouden door de goede samenwerking met Fanuc. Iets wat voor ons heel belangrijk is dat onze klanten die dus gebruik maken van die voormalige DMC-kaart nog steeds kunnen profiteren van de functionaliteiten die wij nu ontwikkelen. Dus wij willen ook backwards compatible zijn en dat is gelukt. We hebben vooral voor Fanuc gekozen omdat ze wereldwijd bekend zijn. Een van de grootste CNC-bouwers ter wereld. Nou, de grootste voordelen zijn dat de motoren en drives van Fanuc heel goed gematcht zijn op elkaar. Waardoor wij meer en beter gebruik kunnen maken van meer koppel en meer vermogen op onze machines. En zo voorzien we ook dat we op lange termijn nog stappen kunnen zetten om door te kunnen gaan met elkaar. Open communicatie en helderheid tussen Fanuc en Stijl. Er is altijd vanaf het begin een wederzijds respect geweest. We werken altijd meteen op hetzelfde niveau met elkaar. Nou, doordat we gebruik maken van Fanuc componenten is de diagnose van onze machines een stuk eenvoudiger geworden. Daar heeft Fanuc gewoon al de functionaliteiten voor. Daarnaast zijn onze machines nu duurzaam, omdat we door middel van de Fanuc producten, de motoren en de drives, overbodige energie terug kunnen leveren aan het net.